Weet jij nog wat je hebt gedroomd vannacht? Misschien heb je wel gedroomd over een medicijn tegen kanker, of over een kernreactie, of misschien zelfs over een tijdmachine. Nee? Vandaag vertel ik je waarom dit helemaal niet zo raar zou zijn. Want dit zijn 10 revolutionaire uitvindingen die geboren werden in dromen. Met op nummer 10 de periodieke tabel van de elementen. De periodieke tabel hangt inmiddels in elk natuurkundelokaal, maar ontstond tijdens iemand zijn middagdutje. Namelijk die van Dmitri Mendeleev. Hij was een Russische chemicus die gefascineerd was door de elementen. In 1869 waren er al 64 ontdekt, waarvan de laatste 5 in de 10 jaar daarvoor. Maar er was een raadsel. Mendeleev had kaartjes met informatie over alle bekende elementen en hij bleef maar proberen om ze in een andere volgorde te leggen. Na dagenlange frustratie viel Mendeleev in slaap, uitgeput door zijn zoektocht. In zijn droom zag hij de tabel voor zich waarin alle elementen op de goede plaats stonden. Toen hij wakker werd, tekende hij het meteen, waardoor hij alle verborgen patronen kon onthullen. Tot ieders verbazing kon deze periodieke wet allerlei voorspellingen doen over het bestaan van elementen die toen nog niet ontdekt waren. En ook nu wordt deze tabel nog steeds gebruikt. Op nummer 9, Google's algoritme. Toen Google-oprichter Larry Page nog een 23-jarige student was, was hij op zoek naar een onderwerp voor zijn doctoraalscriptie. Hij kwam met het idee van hele lange touwen die goederen naar een baan rond de aarde konden vervoeren. Kort daarna leek hem dit ontwerp toch te vreemd en zocht hij in zijn dromen naar inspiratie. Hij droomde over het downloaden van een wereldwijd internet. Hoewel het internet veel kleiner was in 1996, zou het downloaden nog steeds maanden duren. Dus was het nog steeds niet het beste idee. Midden in zijn droom werd hij wakker met het idee om alleen de weblinks te verzamelen. Hij begon met zijn doctoraalscriptie en hij begon zich steeds meer te realiseren dat deze weblinks ook gerangschikt moeten worden. Hoe vaker er naar jouw website gelinkt werd, hoe belangrijker jouw site werd. Google's algoritme was geboren en Larry Page is nu meer dan 40 miljard dollar waard. Nummer 8. Aromatische scheikunde. August Kekulé was een visionair wetenschapper. En hiermee bedoel ik dat hij letterlijk een aantal visioenen heeft gehad die hem hielpen bij zijn wetenschap. In 1954 begon hij tijdens een koetsrit te mijmeren over atomen. Hierdoor realiseerde hij zich dat koolstof zich als een soort ketting vormt. Ze waren constant in beweging totdat een van de slangen zijn eigen staart vastpakte en zo een ring vormde. Dit visioen hielp Kekulé beseffen dat het element een ring kan vormen met afwisselend enkele en dubbele banden. Ook wel bekend als benzeen. De ontdekking van benzeen was een mijlpaal in de verklaring van aromatische verbindingen. Dat zijn moleculen verzameld in ringen. Deze kunnen overal gevonden worden, zoals in DNA, planten, olie, etc. Nummer 7. Anatomie. Herken je dat je je eigen dromen waanzinnig interessant vindt, maar dat als je vrienden over hun dromen vertellen, het vooral irritant is? Dit is vast hoe de vrouw van Louis Agassiz zich heeft gevoeld, toen hij haar enthousiast vertelde over zijn droom over visgraatjes. Dat is niet zo gek, want hij was een bioloog met een interesse voor visfossielen. In 1833 ontdekte hij fossielen van een nieuwe soort. Namelijk de uitgestorven Cyclopoma spinosum. De vis deed hem denken aan een baars, maar hij snapte niet echt hoe het geraamte in elkaar hoorde. In zijn droom was een vis met alle botjes op de juiste plaats en dat had een paar kenmerken die hij nog nooit had gezien. In de war door deze onmogelijke vormen ging hij het fossiel met een beitel te lijf en ontdekte zo de verborgen kenmerken die hij in zijn droom had gezien. Zo kon hij de mysterieuze anatomie van de vis aan het licht brengen. Op nummer 6. Automatisch gestuurde wapens. In 1940, aan het begin van de Tweede Wereldoorlog, kwamen de Engelsen erachter dat hun wapens om vliegtuigen neer te halen toch niet zo goed waren. De kans dat ze iets goed zouden raken was 1 op de 1000. David Parkinson was een ingenieur met een doctoraal in natuurkunde. Hij werkte bij Bell Laboratories aan een elektronisch apparaat dat gebruik maakte van trigonometrie om een bewegend doelwit te raken. Op een nacht had hij een levendige droom. Parkinson besefte: ik stond in een vuurgevecht bij een geweer dat vliegtuigen neer moest halen. Het indrukwekkende was dat elk schot een vliegtuig raakte. Een van deze mannen glimlachte naar me en vroeg of ik dichter bij het geweer wilde komen. Hij zag een apparaat waar hij aan had gewerkt. Het stond direct in contact met het geweer en hij realiseerde zich dat het aangepast kon worden om automatisch te kunnen richten. De volgende dag ging hij naar het laboratorium om de uitvinding aan zijn collega's te tonen. Vanaf toen werden er 3000 computers gemaakt en elk apparaat kon nauwkeurig de doelwitten lokaliseren.
Uiteindelijk heeft het bijgedragen aan de overwinning van de geallieerden. Nummer 5. Duizenden stellingen. Srinivasa Ramanujan was een wiskundig genie en een van India's beste wetenschappers van de 20e eeuw. Toen de Britse wiskundige G.H. Hardy contact met hem had, werd al snel duidelijk dat Ramanujan allerlei stellingen die in het Westen al lang bekend waren, helemaal zelf had ontdekt. Maar volgens Ramanujan zelf had hij hulp gekregen. Niemand minder dan zijn eigen godin Namagiri kwam hem te hulp. Volgens hem kwam zij een paar keer voor in zijn dromen om hem honderden nieuwe formules te leren. Zo zag hij een keer een plas bloed en een hand die eivormige deeltjes uit het bloed haalde. Ramanujan leefde maar kort. Nadat hij aan Cambridge had gestudeerd, werd hij ernstig ziek en overleed hij op 32-jarige leeftijd. Op zijn sterfbed schreef hij nog 17 cryptische formules die hij in zijn dromen had gezien. 100 jaar later stuurde wiskundigen een persbericht om aan te kondigen dat ook voor deze formules bewijs was gevonden. Op nummer 4, DNA-kopie. Soms kunnen normale dromen gewoon niet leiden tot ontdekkingen. En moet je je wetenschappelijke revolutie zoeken in hallucinaties. Carrie Mullis was een van die mensen die niet bang was om wat LSD in te zetten ten gunste van de mensheid. En een Nobelprijs. Hij won deze prijs voor de uitvinding van PKR, oftewel polemische kettingreactie. Een methode om DNA te kopiëren. Mullis zei, zou ik het hebben uitgevonden als ik geen LSD had genomen? Ik denk het niet, want ik zat namelijk op een DNA-molecuul. Door het gebruik van deze methode kunnen kleine deeltjes van DNA worden opgedeeld in miljoenen kopieën, waardoor artsen nu snel ziektes kunnen herkennen en behandelen. Van Francis Crick, de uitvinder van het dubbele helix-model, was het ook bekend dat hij experimenteerde met LSD. Nummer 3. Natuurlijke selectie. Iedereen kent Charles Darwin en zijn theorie over natuurlijke selectie. Maar heb je al wel eens gehoord van Alfred Russel Wallace? Hij kwam namelijk met deze theorie, een jaar voordat The Origin of Species werd gepubliceerd. In 1898 was Wallace in Indonesië om DNA van vogels te verzamelen, toen hij getroffen werd door een verschrikkelijke koorts. Zijn gedachten dreven weg naar een boek over economie dat hij 12 jaar eerder had gelezen. Het boek was van Thomas Malthus. En het beschreef hoe de menselijke bevolking door bijvoorbeeld ziektes, oorlog en hongersnood in toom werd gehouden. Hierdoor dacht Wallace ineens aan dat dit hetzelfde gold voor het dierenrijk. Hij concludeerde dat de dieren die deze omstandigheden overleefden de sterkste genen hadden. Dit resulteert dus in survival of the fittest. Op nummer 2 staat het zenuwsysteem. Oké, stel je even twee kikkerharten voor, allebei nog kloppend. Eén wordt geëlektrocuteerd en de andere wordt ondergedompeld in een rare vloeistof. Was dit echt of niet? Nou, waarschijnlijk was het beide. In 1920 bedacht medicus Otto Louis dit inmiddels beroemde experiment in zijn slaap. Hij rende meteen het laboratorium in om twee kikkerharten te ontleden. Het doel van dit experiment was om aan te tonen dat zenuwimpulsen chemisch werden geëlektrocuteerd en niet door elektriciteit. Zoals hij eerder dacht, nadat hij het hart uit de elektrisch geladen substantie haalde, kwam hij erachter dat het hart op dezelfde manier klopte als het hart dat direct elektrisch gestimuleerd werd. Hij besefte zich dat de substantie na elektrocutie een nieuwe stof produceerde die het hart kon beïnvloeden. Door deze ontdekking kreeg Louis een Nobelprijs in medicijnen. Niet slecht voor een nachtje slaap, toch? En als laatste op nummer 1, moderne wiskunde en filosofie. Op 10 december 1619 was een belangrijke dag in de menselijke beschaving, omdat René Descartes de moderne wiskunde, natuurkunde en filosofie had bedacht. Toen hij later lekker naar bed ging, had hij naar eigen zeggen revolutionaire dromen. In de eerste droom zat hij gevangen in een orkaan, waarbij hij achterna werd gezeten door geesten en, wel ja, een meloen. Daarna viel hij in de volgende droom door luid onweer. Hij keek rond en zag overal om zich heen kleine vonkjes. In de derde droom zag hij een boek op een tafel liggen. Het was een boek met Latijnse gedichten. Hij las de zin, welk levenspad zal ik kiezen? Toen op dat moment een man verscheen en antwoordde ja en nee. Toen hij wakker werd, kocht hij de eerste de beste meloen. Nee, dat is een grapje, maar Descartes realiseerde zich dat hij zou moeten stoppen met zijn carrière als advocaat en dat hij verder wilde in de wetenschap. Kunnen blinde mensen eigenlijk dromen? Ben jij nou benieuwd naar het antwoord op deze vraag? Klik dan even op de video op je scherm, want daarin vertellen Jesper en Martijn jou het antwoord. En als je daar dan toch bent en je vond de video interessant, kun je direct even abonneren. Want dan weet jij als eerste wanneer ze een nieuwe video geüpload hebben. Dan bedank ik jou voor het kijken en dan zie ik jou bij de volgende 10. Tot eens!